Rechts. Oh. Ga je aan het vullen? Ja. Gaan dus precies een beetje. Ik ben een Stef. Ja. En ik ben een beetje de Bram, ja. Bram, filmt hij heel eens even. Gewoon even zien, hè? No. Ja, of course. We're going to empty our boxes in the underpants, En de kokenpap en Chinese bells. En Chesney. En dan gaan we zo een beetje. En Bram is steken. En we een beetje zeiken, joh. Kom, we gaan een schoesel doen. En we voor me de man dat we teken om, hè, Chesney, ja. Sowieso, hè? Sowieso. Ja, alles goed, man. Yo, fuck you. En mooi in de Piet. Ah, mooi uit Piet. Het is hier donker. Dat is de bedoeling. Ja, maar het is niet, dat is een grote tent. Ja. Ja, stiekem. Seks, maat. Oei. Toch wel. We zijn met toch niet aan het filmen, ja? Ja, goed. Hoe zoek je eens een afspraak? Ja, ik weet dat. Oh. Lovely, hello. Yo. Er zit daar één bij ook. Hey. Wat zie je, popje? Dat was het. Wat zie je nou? Een beetje de vlaggen en Camping. Hier is al 20 wagen gepasseerd, is dit? Boxershort. ja, inderdaad, boxshot. Zie, boxshot, die boxshot. Nice boxshot, geen boxshot. Pauw. Ja, ja. Wat is de wc, ja? Wow, wat is dat ook kunnen, ja? Ik kan pissen. Ja, ik ook. Als wij even nemen. Schuilman. Oh, respect, hey. Oh. Nou, en mooi naar de Piet. Jongen, ik zit al voor. Hoe is dit gewonnen hier links? Hé? Hier links en links. En toch wel zeker. Eerst zeg dat al meer. Hey, smile. Feestig. Daar bij die witte posten. Ik kan eens hijgen, jongen. Ja, maar dat tegen de hekken af. Ja, oh ja? Dat mag of wat? Ja. Ja, dat is toch gedaan. Nou, we doen dat, hop. Ik weet niet, jammer, deze filmpje gaat zo zalig winnen, man. Oh ja. Dan moet ik deze. Ik moet niet filmen, man. Ja, moet mij, hè. Dat kan maar niet filmen, je pissen, man. Kijk maar op. Ja, op die wet. Wat is daar? Sorry, ja. Ja, maar dat is niks, ja. Wie wil lessen? Ik kom maar moeien. Ja. Hoe is het ermee? Goed, hè? Voilà. Minder. Goed. Goed. West-Vlaanderen? Hé? West-Vlaanderen? Hoor je het? West-Vlaanderen? West-Vlaanderen. West-Vlaanderen? Ja. West-Vlaanderen? Ik kan niet wachten, hè? Wat is er? Hè? Hé? Hé? Of hoe zie je? Van Antwerpen. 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 Stad. Voilà. Fuck, dat is een merde. Dat is zo weer. Maar wij zijn hier met West-Vlamingen. Ik ben van Antwerpen. Ik ben van Brussel. Ja. Hé, ik wil nog altijd wat mijn hoed in, man.
Antwerpen, jongen. Ik heb de Owen in het begin vast. Dat weet je niet. Oh, ja. Maar van waar je West-Vlaanderen zelf? Van waar je West-Vlaanderen bent je? Torhout. We zijn hier met volk van Torhout. Ik zei ook tegen u, het is juist Torhout. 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 Hebben van Torhout. Van de Red Rooster en de 57 en de... Nee, hebben van Torhout. Afkomstig. Ja, we zijn hier met volk van Torhout. Wat volk van Torhout? Met de Marijn en de Karel. Dat is toch zeer hier. Maar mensen van Torhout, dat is toch niet... Ja, maar de camping. Ja. Hey, Peace. Antwerpen! Tja! Ja, er altijd filmen afgaan. Ja, tuurlijk. Maar moet ik stappen? Nee, we gaan niet stappen met filmen. Ik vind dat wel grappig. Die kerel van de zus, die zei even homo tegen ons, hè? Ja. Hij moet hebben. Zie jij dat ik... Oh. Zie jij dat ik in een stijve heb? Ik heb geen stijve. Ik ga nog altijd een wijf tegenkomen, de weg naar hier. Dus echt homo zal het niet zijn. Maar als ik een lekker wijf tegenkom, ja, dat ook zo rondloopt, zo lekker wel. Ja, dan is het natuurlijk prijs, jongen. Dan koop ik die niet gewoon meer dat jij aan het filmen bent. Nee, dat klopt niet. Hij is gedaan voor hem. Hey. Jo. Hij is gedaan voor hem. Gedaan. Ah shit. Shit. De jongen heeft alleen nog zijn boekjes gekregen. Een demak? Woe! Oh nee! Dus als ik één keer optrek. Wat? Ja, dan is de boxjes aan het vallen en wij moeten er maar in. En wij moeten er maar in, man. Fuck you. Fuck you, man. Yo. Hey, Mario, I'm only messing with you. How you keeping the eye there? Hey, English? No, Irish. fuck's sake, man. I'm Irish. I'm Irish. Irish. Where are you from? Belgium, yeah. Antwerp. Antwerp. Belgium. Hey, guys. Nice to meet you. I have to say, guys, Belgium is fucking class. Thank you. I like Belgium. Belgium is good. So far, so good. Thank you. And I'll hear tomorrow.